In deze les wil ik het graag met jullie hebben over de matrix van Anshoff. Anshoff was een marktonderzoeker die in 1957 al, dus een tijd geleden, een model ontwikkelde voor ondernemers die willen groeien in hun markt. Ieder ondernemer, als je eenmaal begonnen bent, wil je in de markt groeien. En als je dat wil, dan heb je een aantal strategieën die je kan volgen volgens Anshoff. En die gaan we vandaag even doornemen. Twee dingen zijn erin belangrijk. We praten over producten en we praten over markten. We gaan het hebben over bestaande producten, dat is dus gewoon het product wat ik nu al heb. En we gaan het hebben over nieuwe producten. Spreekt voor zich, producten die we gaan ontwikkelen. We hebben het over bestaande markten, markten waar ik nu al zit. En we gaan het hebben over nieuwe markten, markten waar ik dus nog niet aanwezig ben. Als ik als ondernemer wil groeien, dan zou ik als eerste kunnen kiezen om met een bestaand product de bestaande markt verder uit te breiden. We praten dan ook wel over marktpenetratie. En binnen marktpenetratie heb ik weer twee mogelijkheden. Marktverbreding en marktverdieping. Bij marktverbreding is het zo dat ik ga proberen om bij mijn bestaande klanten meer omzet te genereren. Dus ik ga bijvoorbeeld meer doen aan upselling en cross-selling. Ik ga proberen om die gasten die al in mijn hotel zijn, luxere kamers te verkopen. Of andere arrangementen daarbij te nemen, wat ze normaal niet deden. Dan ben ik bezig met marktverbreding. Bij marktverdieping weet ik dat mijn doelgroep al bij mij komt, alleen dat die doelgroep eigenlijk nog veel groter is. Dus ik ga er van alles aan doen om mijn doelgroep die ik gekozen heb naar mij toe te trekken. Dat kan ik bijvoorbeeld doen door vrienden te belonen als ze klanten aanbrengen. Ja, dat zie je op dit moment vaak bij sportscholen. Sport een maand gratis als een van je vrienden bij ons lid wordt. Dan praten we echt over marktverdieping. Belangrijk daarbij is, ik verander niks aan het product, ik verander niks aan mijn markt. Ik ga alleen maar proberen dat potentieel beter te benutten. Nou, de andere mogelijkheid die we hebben is marktontwikkeling. Spreekt voor zich, ik ga met mijn bestaande product een nieuwe markt op. Meer doe ik eigenlijk niet. Nou, dat zie je gebeuren bijvoorbeeld bij Albert Heijn, om een voorbeeld buiten de toeristische markt te noemen. Albert Heijn is vorig jaar begonnen in België. Met exact hetzelfde concept als ze hier hebben, hebben ze gewoon de volledige winkels nu ook in België geopend. Dat is een stukje marktontwikkeling. Niks aan het product verandert, nieuwe markt waar ze niet actief waren, kijken of dat aanslaat. Andere mogelijkheid is natuurlijk productontwikkeling. Nou, daar zit het woord al in. Ik verander niks aan mijn markt, maar ik doe van alles aan mijn product. Dus ik ga een nieuw product ontwikkelen. Je ziet dat heel veel in de fastfoodbranche. Neem even McDonald's, dat is een makkelijk voorbeeld voor iedereen. McDonald's heeft een bestaande markt, heeft een bestaande doelgroep, maar verandert wel continu zijn en haar producten. En daarmee proberen ze de huidige klanten die ze al hebben, in ieder geval tevreden te houden, maar ook nieuwe klanten naar binnen te halen. Ze hebben een tijd lang geleden van alles gedaan met nieuwe salades. En dat was er duidelijk op gericht om een andere doelgroep McDonald's binnen te halen. De laatste, en dat is eigenlijk de lastigste, is diversificatie. Bij diversificatie maken we een nieuw product en gaan we ook een nieuwe markt betreden. Oftewel, we gaan als ondernemer iets doen wat we nog nooit gedaan hebben. Eigenlijk deed je dat al toen je begon. Toen je ooit voor het eerst je deuren opende, deed je aan diversificatie. Want je had een nieuw product voor jou als ondernemer en een nieuwe markt. Dan praten we over diversificatie. Je ziet dat bedrijven doen die ineens heel erg actief worden op een andere markt. Virgin is daar een heel mooi voorbeeld van. Virgin heeft vliegtuigen rondvliegen, we hebben ook treinen rijden, maar Virgin verkoopt zelfs ook cola. En ze zijn nu bezig om mensen de ruimte in te schieten met bemande space shuttles. Nou, daarmee toont Virgin aan dat ze continu bezig zijn nieuwe producten te ontwikkelen voor nieuwe markten.